iedereen zit van televisie te zien, maar ik bedoel, dit is toch de mooiste televisie die ik heb. Ja, dit is genieten. Als het boeten waar je zo mooist in de natuur en dan beleef je altijd weer wat nice mooi. Dus ja, je zult altijd weer horen dingen. Het is nooit een dag hetzelfde. Dus ik was een keer kloten waren, weet ik veel, maar dan ben er weer horen dingen wat weer mooi is kleed. En ja, dan verdeed ik weer uit thuiskomen onder het dak. No? Dan is ik weer kleed. Mijn seizoen is eigenlijk als het ware van ja, sinds maar gerust april tot om november. Maar ja, dat is ook altijd wat het waar doet. Als de kelt heel snel inkomt, ja, dan kan je heel gauw kleren wijzen. Als de ijsvorming komt, ja, dan kan je het ophouden. En ja, als een koud varie hebt, dan duurt het langer voor het beest. Dat voelt je visje altijd zo. Het is altijd oude was wat erin zit. Oh, zo het zit. Het zit wel, daar ben ik wel blij van. Ik ga een snoekbaasje zitten zien. Nou, dat kent wel aan, hè? Is er blij mee? Ja, dat is wel best, jongen. En mooi skin en vangs, dus weinig blauwe boel erin. Ik moet wel zeggen, toen de eerste 2 weken ons visjesvak begon, toen dacht ik, we ben in mijn hemel van onbegonnen. Want ik hield in mijn beul van hier tot Tokio, want ik wist vanzelf net hoe telen moest en wat ik maar. Dus dat moet je eerst al even onder de knibbel hebben. Want ja, het bloed gewoon een heel stuk handwerk. Kijk, zoals vroeger, hoe ze het vroeger doen, dat is eigenlijk in de techniek qua visje nog niks verhoren. Zal ik het dit keer even rustig houden, hè? Zal me net helemaal uitleven, want ik ben helemaal weer. Nou, dan gaan we maar uitzetten. Ik lees hem eerst al mijn voet een traai achter staan. Dat is ongeveer de traai achter visje en al even. Het gaat dus alleen nog om hier en dan snoep bij. De lietse wietvisjes en de brazen en het jonge spul, dat kan liet weer aan boord. Nou, een heel soort jonge hiel, zo, lietse hieltjes erbij. Nou, die moet ik even groeien, zo hoor hier. Die had vanuit 2009 ben ik vis geworden. Ik ben sowieso de 8e generatie, zal het weer weten. Dus dat is al heel skoft. Dus waarschijnlijk komt er uw achternaam, maar ik wel dat vroeger zo bedacht is in de tijd van Napoleon. Wie monteur? Ik vond monteurs vaak eigenlijk fantastisch en nog steeds wel. Ik moet graag de techniek vind ik mooi. Dus dat weer eigenlijk mijn ding wel wat. Maar ja, de techniek dat verandert ik wel wat. Het wordt een heel soort elektronica en een soort vervanging. En het is net meer echt het monteurswezen is er wel een beetje oud. En ja, toen ben ik nog een soort op reis geweest. En daardoor ben ik eigenlijk erachter gekomen dat visje toch wel een ding is wat mij leidt. Het klinkt heel stom, maar als je in de vrije natuur omschreven daar in het buitenland en je bent zo vrij en voel, ja, het visje bloedt toch nog enigszins een vrij beroep. Al hebben we wel een heel soort regeltjes en dingetjes. Maar ja, ik zie altijd maar zo dat ik uitvaar en ik ben op water, dan maakt het me niet meer wat. Dan een mooi bosje hier. Dit stukje, deze eerste poel is heel speciaal voor mij. Eigenlijk voor onze hele familie ook. Ik bedoel, daar heb ik pa visken altijd, dus zolang ik weet, dan hebben wij hier visken. En dat heeft wel wat. Mijn pa en mijn hart die lijnen altijd vroeger bij de klokhuis in de rij een bakje koffie te drinken. En daarom laat mijn pa dan nog op het klokhuis begraven. Ja, soms zit je weer even zo haken, we hebben best een vangst hebben. Maar dan denk je, je hoopt dat het dan weer jaren, dat is machtig. Ja, vind ik mooi.